We zijn in Gennep vandaag voor de vierde etappe van de Bulls Ladies Tour. Met Chantal Blaak van het Bulls Cycling Team. Ja, die moeten toch echt aan de bak. Het peloton vertrekt dan voor de etappe van Gennep naar Weertus. 121 kilometer is de afstand. Daar komt dan die sprint. Wild komt er net niet aan te pas. Het is Lisa Brennauer die het haalt voor Chloe Haskin en Fournier. Wild wordt vierde. We zijn in Stramprooi vandaag in Limburg voor de vijfde etappe van de Bulls Ladies Tour. En kijk eens wat een mooi gevuld plein. De dames en heren kijken naar het handtekeningen zetten van de rensters. We rijden dus 141 kilometer naar Vaals met daar een soort mini-Amstel Gold Race. Een hele hoop bergen in ieder geval in het parcours. Erg zwaar dus. Dan komen we aan in Limburg en ja, dan krijgen we heuvels. En dat betekent direct achterblijvers. Een hoop dames die het tempo vooraan niet aankunnen. We gaan naar Vaals. We gaan sprinten met Van Vleuten en Van der Breggen. En wie haalt het dan als we uit deze bocht komen? Het is Van der Breggen die de sprint wint en die haar eerste etappe wint. Wat een voorspel dat het een mooie zou worden. Ah, top etappe. Ja, ik kijk hier ook echt naar uit naar deze twee dagen in Limburg. De zesde en laatste etappe van de Bulls Ladies Tour start op het Tom Dumoulin Bikepark, het nieuwe bikepark in Sittard. En we finishen straks boven op deze heuvel. Dat wordt hartstikke mooi. En het is druk in Sittard. Gezellig, want de zon schijnt, dus dan is het leuk om te kijken naar het wielrennen. En het is mooi fietsen door Limburg. De provincie Limburg is eigenlijk de enige provincie in Nederland die een motie heeft aangenomen om het vrouwenwielrennen te promoten. En dat kun je hier goed zien met twee etappes in het Limburgse land. Misschien is zij wel de beste sprinter in deze groep. En we kunnen dus wat van haar gaan verwachten op het Tom Dumoulin Bikepark straks. In het peloton is het ondertussen Orica Scott die de boel aanvoert. En Van Vleuten en Van der Breggen lekker achterin. Janneke Ensing rijdt dan solo richting Sittard, richting het Tom Dumoulin Bikepark. Waar nog één keer die laatste klim bedwongen moet worden. En dan is het voor Janneke Ensing uit Gieten een wel hele mooie overwinning in deze Bulls Ladies Tour.